RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio. Op naar de simmer zit, want daar zit Jaap voor us bij eentje die wel heel speciaal is. Jaap, neem me door, vertel eens. Ja, ik zit hier op het redenbankje dat nou boeten binnen zit vanwege het ware boeten. Maar ik heb hier naast me Hendrik van der Valk. En de meesten die de televisie hadden, die kennen het zien. Maar Hendrik van der Valk is onder het eindekoorvlechtje. En kan je uitlezen hoe je dat doet? Ik zie dat je wat ark in de hoorn hebt. Ja, men moet wat ruit de verbroeken. En ik broek daar onder oren wat touw voor. Dat is bindertouw. En dan vind je dus een nulle die daarvoor geschikt is. En hoeveel stekken komen er op zijn koor? Ik maak je wel wat dat betreft uniform een koer. Ja, men heeft dan uiteraard eerst een begin. Dan moet je wat materiaal hebben, maar als je dan wat groter materiaal hebt, zodat deze nou dan onderwijs is, dan heb ik 15 van die stekken op die kant. Dat is een scan en een rechten. Een scan en rechten. En dan heb je 50 van die stekken. Dat is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. En die hoor je aan en dan krijg je dit motief erop. Ja. Ja. En wat dat betreft probeer je ook, wil ze vol mogelijk dan ik weer de knopen naar binnen te hebben. Hij hier, hij is de knoop aan de binnenkant. Ja? Want dan heb je ook, nou ja, vlak werk, mooi werk, geschikt werk. En wat dat betreft heb ik laatste rijd, dat nou een week is, wat droeg het. En dat het dan nog aardig green bloot. En je dit dan rijdt van Vliemnier. En dat het dan opburgen in de garage op een zolderke. En wat dat betreft heb ik dat er ook geen spul met mijn vrouw. Dat is de zin van, ik heb een tuinhuisje, daar maak ik dit dan wat in kleer. En ik schud de zakken wat aan en dan kan ik weer in een huis komen. En hoe lang ben je nog dwaande met zijn koor? Men, alles maar optelt. Je moet dat eerst even uit de woonmachine te krijgen. En dat de natuur mij wat helpen moet om het dat het wat droog is. En dat het dan droog is, dat je al denken maar van het is krijgelijk is hier. Het moet net stoffen worden, want je zit daar boppen. Als je zit er boppen, maar het jouwt uit een liebetje stof. Dat voor de gezondheid is het dat het zo stofvrij mogelijk is. Nou, en als je dan vraagt van hoe lang ben je er met wandelen? Nou ja, het is even zo van als het reinig waar is, dan ga je er weer mee zitten. Maar om nou constant zo'n koer te maken, dan ben ik wel 4 hele uren met wandelen. Want ik heb eens een keer in het winkelcentrum zitten in Damwouders en toen zei ik wil die koer wel hebben, maar ik zei dan moet je nog een heel uur wachten, want dan ben ik nou Safir, dan ben ik terug de hals in. En dan kan er nou ongeveer het bobbenstik opzetten worden. Maar in ieder geval, je moet wat geduld hebben, want dat houdt het eigenlijk ik wat in dat je zegt van het gaat net al even vanzelf. Maar dan zet je eerst een knoopje, ja, en dan van dat knoopje daar zet je dan een lus achterom. Ja, en een lus die je dichtlopen. En er zijn ettelijke, dan zeg ik van, maatje, ik maar even zo'n lus, dan heb je dat eerst net in de gaten. Dus dan maak je dan eerst een lus die je dicht lopen. En dan heb je eerst wat van dat fijnachtige goed. Ik ben misschien nog net al te gelukkig. Maar uw materiaal, maar van dat fijnachtige goed. En dat doe je min of meer dubbelt. En dan zet je die daar tussen. En dat loop je aan. Je boegt dit om. Nu heb ik ook dit net losgeknipt. Door ik die hele kleine maaien. En dat maakt net nou.
Zus. Nee, dat mag net. Dus knip je dat erin af. En dan snijden we dat om. En dat look je, krijg dat om. En dan vervolgens dan wip je dat wat omheen. Met dien dat je dan de nullen erbij loeken. En dan hoor je dat eerst maar één keer te doen, dat je net een scan en ruchten daar hebt, maar dan zet je gewoon een ruchten eroverheen. En die teer je dan weer om en dan ging je. Nou, en dan is vervolgens dat je dan die situatie krijgt. Hè? Deze situatie. Ja, dan zet je dan nou de meruitje aan. Dit is wat een beetje een lange kant. Wat dik. Dus dan ben je dan nou met een scanenstek en een rug eroverheen. Dus dat is het begin. En Jolijn, ik weet dat je altijd op werk, zo vol mogelijk op werk heeft te blijven. Kan je dat nou even zien laten hoe je dat doet? Ja, je hebt dan dus een plat stek. Dit is nou op een lietse kant, maar als je dan zegt van jongen, nu moet ik die bak broeken. Dan broek je eerst even de boppenkant. Ja, en zijn koer komt dan omheen. En dan min of meer een beetje op deze hechte, maar dat je nou zegt van nou is die koer op deze hechte. En dat je dan wegkrijgt even heger binnen. Dat je dan deze onderkant broeken. En dat je dan die bak wat omkeren. Dit plankje erbij tussen. Ja. Ja. En dat je dan weer een handje meekomen. Dan broek je ook met haar ark. Dit is dan. Dat je dan eerst die koer op deze steen hebben. Zo. Deze koer die heeft een bril op, ja. Nee, maar ik bedoel, als je, dat is de zeden van, je bent dan hier ongeveer, hier, maar dan komt die pannen zat en lezen daar en dat je dan die koer zou horen. Je beginnen op deze manier, dat is 90 graden en hier 45. Hier 90, daar 44, oorkant om. En hier ik weer 90, daar 44, de achterkant. En dat je dan je het zelf makkelijk maakt, dat je iedere keer die nullen naar je tas steekt. Een zaak van kijk en vergelijk. En dat je zegt van, dit is precies ener. Misschien is deze krijgt even een groter uitval. Maar de klant is koning, want ik was verkocht. Van mij is het een verschrikkelijke mooie vrije tijdbesteding in de tijd weer op een racefiets. Nou ja, u moet er nog wat meer bezitten. RTV NOF, Zomerradio. Zomerradio.